Sure, abuti honestly. Ons wacht voor de results van Neisner, hè? Maar ons het Mossel Bay gevecht! Yes! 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 Mossel Bay is die Eisner! Patriots, Patriots! We just wait for them to sign it off. Maar het is klaar geweest, hè? Oh, het wacht nog net voor Neisner, hè? Laat ons die ding klaarmaken. Laat ons die hele ding klaarmaken. Je kan zien samen die Patriots. Paisa jullie! Paisa jullie! Paisa jullie! Hoe staan jullie? Hoe staan jullie? Hoe staan jullie? Waar is die hond? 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 Patriots! Mossel Bay is in die bek. Ons wacht nog net voor Neisner. Kijk hier, het is alles gedraaid. Ons wacht over die numbers. Eerst zie je die numbers. Waar is die? Wat is het? Ik zie niet in video. Oh. Okay. We just wait for the numbers. The counting sheet for the first video is We are in full flight. Hier komt het diep snapje voor die geel t-shirt. How much? deep here now. 500. Snapje. And the other one? Bij je diep snapjes op me. The other one, 230 Yes. Dag. Ja, Pierre, we hebben alle video's, joh. and the third video is 657. The biggest video, né? The ANC got 111. The DA got 433. Orca, weet je wat is dat niet? 16 plus 1. PA, 687. Yo. Ja. Zo mensen, wat er is voor Neisner? Wat gaan we maken? Nee, wat moet het maken? Wat moet pret? Huh? Ons is in full flight. Je kan zien, huh? Alright guys, thanks for waiting. Ik wil net gaan groeten, ik wil die andere Patriots gaan groeten, je kent me zo dat. Ik maak het jullie met allemaal gezien, hè? Ja, kijk hier, ons bij zijn niet. No matter wat gebeurt, Yes. ons is samen. Yes. Ons hebben elkaar gevonden. Ons staan samen. En ons gaan die PA samen bouwen. Niemand moet jou laten voelen, die is jouw PA niet. Ons heeft nog zo'n 1 of 2 wat veel manieren heeft. Maar niet van hulle worry nie. Die is jouw PID. Yes. So ik wil voor allemaal zeggen. Als zondag ons gaan besluiten die venue in Neisner of die venue in Mossel Bay. Maar daar gaat een party gehouden worden. No matter what. Ja. So, I love you guys. We love you too, Chris. Het allemaal foto's gevat, kan ik maar gaan. Hoor, en kom. Hoe zei die pruik? Ja, maar je lijkt rechts zoals je. Ze hebben groene vrienden al hoe zien. Wat is al Lucie is die? Ik word zo. Alright, Patriots. Jullie het gehoord, hè? Alright, Sabbe, gaan gewoon die Patriots foto's vat. Ons gaat nou praten. Die result gaat nou uitkomen, maar ons win klaar Mossel Bay. Sure, abuti honestly.